beginnen. Ik ga eens kijken als er wat bij de altijd grappige fietsenmaker, als er eens wat gebeurt. We gaan eens kijken. Nelly, wat brengt echt nou in? Ja, mijn band is kapot van het scootmobiel en dan heb ik keren gemaakt en ik wiebel over de weg en ik heb nog nooit in mijn leven voor over de weg gewiebeld. Dus dat wil ik niet. Ik ga kijken of Paul mijn band kan maken. Laten we gaan kijken. I like smoking lightning, heavy metal thunder, racing with the wind. Goedemiddag, Nelly. Hallo. Hoi. Ik heb een probleem voor. En hoor. Ja, ik heb een band kapot. En nu wiebel ik door Grubbevorst. En dat heb ik nog nooit van mijn leven gedaan. Ik heb nog nooit door Grubbevorst gewiebeld. En dat vind ik heel rot. Wil je naar die band kijken en die mij alsjeblieft maken? Want zo durf ik niet door Grubbevorst te gaan. Want dat kennen ze mij niet meer. Volgens mij heb je niet goed op die deur gekeken, of wel, Nelly? Ja, Paul Verband. Ja, maar daar staat nog veel meer op. Ja, wat dan nog meer? Ik Ja. heb ook nog Savaan even de moeder hangen. Dat heb ik ook Ja. gezegd. Ja, ja. En daar staat op verbond 2-wielers. Er staat op verbond 2-wielers. Ja, maar dat- En geen 3-wielers, Nelly. Ja, jong. Geen 3-wielers, Nelly. Ja, jong. Wat maakt ze me nou? Nee. Je kent toch nog wel een band maken? Ja, dat ken ik heel goed, maar alleen van 2-wielers. En niet van 3-wielers. Ik ben al 16 jaar die overbuurvrouw. Altijd, hallo Nelly, hallo Paul. Strik toch eens een keer over die hertje en maak me een band. Ik heb het zwijt op de rug. Ik striek me over mijn hert. Morgen zeg ik nog goeiedag. En voor vandaag zeg ik, hi Nelly, 2 wielen en geen 3. Bedankt. Ja, sorry, ik was even weggegaan. Moest heel erg. Maar ik neem aan dat alles goed is gekomen. Ja, natuurlijk. Alles is in orde. Ja, dames en heren, plag aan beginnen. Zus Uitgema, alles komt goed. Ik, de razende reporter van Grubbevorst rijdt door, zeg haaien en tot volgend jaar.